mild waar. Mensen, wat is het warm. Het wordt warm voor deze tijd van het jaar. Zeker het komende weekend. Dan gaan we richting de 9 of de 10 graden. Wils gewoon maar die temperatuur dan om het bij de 4 en heel 4 graden nu doorluidt. En de nachten dan, die gaan richting 8 of zo'n graden. Terwijl gewoon maar die temperatuur om het bij de 0 graden luidt. Nou ja, te warm dus. Maar dat wisten we al, een griene Christ. Wel, joen en vannacht. Ruin, lichte ruin, bewolking, stoorruin. Nou, dat is het beeld ongeveer. En de temperaturen vannacht zouden bij de zon of de 8 graden hinnen. En de wind die helpt aan. Die wordt letter krachtig in het kust- en waardgebied en stikt het meer en meer het zuidwesten op. Dan terug naar morgen. Dat wordt een dag maar ik alweer ruin, lichte ruin. Ja, er is een droege periode erbij, maar dat stelt net al te veel voor. En letter, vooral in de midden en in het eerste pad van de joentijd, ruint het stevig. De temperaturen morgen, ik denk dat we uitkomen zomaar bij de 9 of de 10 graden hinnen. Nou ja, hoe warm te sprutsen, dus ik een warme dag. De wind maar de wijze wordt krachtig onthut en de huddewind in het kust- en waardgebied meestentijds zuidwest. En dan zuggen we vooruit naar het lange Christweekend. Wel, op sneeuw lijkt het aardig, maar een temperatuur om het bij de 8 graden hinnen. Op sneeuw, de zinnen er even bij, droeg waar. Ja, en dan komt de sneeuw. En de manje, eerste en tweede Christdag, het waait hut. En krijgt zon zon. En verder bewolking, wat ruim. De zinnen komt er net of nauwelijks aan te pas. En dat is dan het beeld. Maar temperaturen om het bij de 9 of de 10 graden hinnen. Warmte en een huddewind dus. En dan moet ik ook zeggen, het wordt uitwaaien in het weekend in het plak van sneeuwscheppen. En we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.